Ja, vrienden. Ajax-PSV. Ja, ja, ja. Dat is natuurlijk de wedstrijd. En hoe dat gaat aflopen, dat mag Joost weten. Want ik bedoel, wat hebben we van Ajax gezien? Zeker in de Champions League. Het was allemaal niet geweldig. Nee. Dus, boe. En wat we van PSV hebben gezien in de competitie, was ook allemaal niet om naar huis te schrijven. Dus wie dat gaat winnen, dat is voor... Dit is gewoon een wedstrijd op zich, geen idee, belangrijke wedstrijd, kan alle kanten op. Maar goed, en toen dacht ik bij mezelf, ja, ik ga weer een eitje tik doen. Maar toen keek ik naar Pep en die keek mij ook aan. En Pep die zei van, ja, maar luister eens goed, dat weten we nou wel met die eieren. Mag ik het een keer voorspellen? Ik zei, nou ja, tuurlijk mag dat. Ja, zei, ik ben nou oud genoeg. En ik heb vaak genoeg met jou naar voetbal gekeken. Laat mij het nou voorspellen. Nou vrienden, daar gaan we. Ja, de bakjes staan klaar voor Pep. Ja. En hier, kijk hier. Hondenvoer. Ja, dat gaat er nu in. Hier, let op. Hup. Eerst bij Ajax wat erin. Hup, bij Ajax. En dan gaat er wat in. Hup. Bij PSV. Zo. Nou, dat zit er allemaal in. Kijk, en daar zit ze klaar, hè. Daar. Samen. Met Jut, daar zit Pep. Ja, en welk bakje gaat ze nemen hoor? Oh, dit is weer zo'n moment, hè, vrienden. Ja, dit is net zo leuk als het eieren tikje hoor. Want ja, ik weet ook niet. Ik weet niet wat Pep gaat beslissen. Ja, de bak waar ze naartoe gaat, het is volkomen duidelijk, hè. Daar waar ze naartoe gaat, daar waar ze gaat eten, dat is de winnaar van Ajax PSV. Ja, Pep is er klaar voor. Pep is er klaar voor, vrienden. Ja, kijk, en hier staan de bakjes. Hier staan de bakjes. Kijk, kijk, kijk. Ja, en daar gaat ze komen. Kom maar. Daar komt Pep aan, hè. Ja, daar gaan we, hoor. En welk bakje gaat ze nemen? Oh, ze is afgeleid. Ze is even afgeleid. Oh, de spanning. Wat een spanning. Daar komt Pep weer aan. Welk bakje gaat ze nemen? Welk bakje gaat ze nemen? En ze neemt... Ja, ze neemt Ajax. Ai. Ja, het is het. Ja, kijk. Er staat nog te eten. Ja. Nou, we weten het. De winnaar. Ajax PSV, vrienden. Pep heeft gesproken.